ben vandaag zo vrolijk, zo vrolijk, zo vrolijk. Ik ben vandaag zo vrolijk was ik nooit. Een schietpartijtje hier, een kettingbotsing daar. Grote nieuwsgebeurtenissen zijn niet altijd even fijn om te horen. Dus vrolijk mij eens even op. Ja, ik heb mijn buik laten zien. Andere mensen die niet zo'n dikke buik hebben. Ik hoop dat andere mensen daar vrolijk van worden. Als ik andere vrolijke mensen zie, ik hem deze zagrijnig, want die zijn altijd vrolijker dan ik. Als ik morgens weer gezond opstaat en in de spiegel kijk, zou ik zeggen, ben je er weer? Ja. Je bent de vrolijkste man van heel Leiden volgens mij. Hoe voelt u zich dan? Vrolijk. Nou, dan ga ik zingen of zo, als ik op de fiets zit. Een liedje? Ja, natuurlijk heb ik altijd een liedje in mijn hoofd. Ik ben vandaag zo vrolijk, zo vrolijk, zo vrolijk, zo vrolijk, ta-ta-la-la-la-la. Ik ben vandaag zo vrolijk, zo vrolijk, zo vrolijk. Ik ben vandaag zo vrolijk, zo vrolijk als ik wil. Jij krijgt die lach niet van mijn gezicht. Da-da-da-da-da-da. Er komt een Belg in een bar en die zegt, geeft u mij maar 18 bier. Toen zegt die barkeeper, dat is wel erg veel. Hij zegt, maar er hangt daar een bordje, onder de 18 wordt niet getapt. Het probleem is, ik ben op zoek naar een goede Belg op, maar niemand heeft er ooit alleen verteld tegen mij. Vijf Belgen zijn verzopen in een zwembad. En dat kwam omdat de badmeester zei, ophou met zwemmetjes tijd. Gekste bek. Ja. Wat is de gekste bek die u kunt trekken? De gekste. Niet verder vertellen. Nou, als jullie nou niet meer vrolijk zijn, dan weet ik het ook niet meer.